Hallo Dutchies to be. Vandaag is het Valentijnsdag. So today it's Valentine's Day and I thought maybe I can make a video about love. I'm gonna talk in Dutch in video, only this small introduction is in English. And later if you want, when I'm talking in Dutch, you can also activate the English subtitles. If you want to learn how to love in Dutch, how to flirt, how to make compliments, which sentences to use, which songs to listen to, then you have to come with me and watch this video. In deze video ga ik jullie dus woorden leren en zinnen leren die je kunt gebruiken. En ook een aantal tips geven voor Nederlandse liedjes die over de liefde gaan. En ook omdat het soms heel goed kan helpen als je luistert naar Nederlandse liedjes. En als je dan ook bijvoorbeeld de tekst meeleest en later mee gaat zingen. Dit kan heel effectief zijn om jouw taal te verbeteren. We gaan beginnen met een beetje vocabulaire. Als je single bent en je vindt iemand leuk of interessant, dan wil je natuurlijk een beetje flirten. Of je wilt die persoon versieren. Als je flirt, dan kan dat non-verbaal zijn. Een beetje elkaar aankijken. Of je laat merken dat je die persoon leuk vindt. Als je die persoon echt interessant of leuk vindt, dan kun je hem of haar versieren. So that's hitting on someone. Versieren. En dan kun je openingszinnen gebruiken. You can use pick-up lines. Een openingszin kan bijvoorbeeld zijn: hey, ken ik jou niet ergens van? In een bar kun je bijvoorbeeld vragen: wil je wat drinken? Of kan ik jou iets te drinken aanbieden? Zo zijn er nog heel veel andere openingszinnen. Sommige zijn goed en leuk. Heel veel zijn heel fout. Ik heb een korte tekst geschreven over openingszinnen die je kunt gebruiken. En die kun je vinden op mijn Patreon site. En de link staat in de beschrijving. Als jouw versierpoging succesvol is of gelukt is, dan is de volgende stap op een date gaan. Als je een complimentje wilt geven, kun je bijvoorbeeld zeggen: je ziet er leuk uit. Of wauw, wat een mooie ogen heb jij. Daarna, als je dan meer dates hebt en je bent al wat meer zelfverzekerd, dan kun je zeggen tegen iemand: ik vind je leuk. I like you. Ik vind je leuk. Als je het iets sexier wilt maken, zeg je: ik vind je lekker. Ik vind je lekker. Je bent zo lekker. Je mama helemaal gek. Het verschil tussen ik vind je lekker en ik vind je leuk is I find you nice or attractive or just a really nice person. En ik vind je lekker is give me a piece of that. Lekker ding. Oké. De volgende stap is een relatie met iemand. En als je een relatie hebt, ben je bijvoorbeeld vriend en vriendin. Of vriend en vriend. Of vriendin en vriendin. Iets wat belangrijk is in het Nederlands. Als je zegt: hij, Pietje, is mijn vriend, dan wordt dat geïnterpreteerd als: Pietje is my boyfriend. Als de context een beetje onduidelijk is en Piet is niet your boyfriend, maar a friend, dan kun je beter zeggen: Piet is een vriend. Niet Piet is mijn vriend. Hetzelfde met vriendin. Als het duidelijk is dat ik hetero ben en ik zeg: Marie is mijn vriendin, dan is het duidelijk dat het niet mijn vriendin is, as in a girlfriend, but a friend. Maar als ik een lesbienne ben en ik zeg: Marie is mijn vriendin,
dan bedoel ik she's my girlfriend. In het Nederlands is het dus heel bezitterig. Very possessive. Mijn vriend. Mijn vriendin. Dus belangrijk om te weten. Als je dan gevoelens krijgt voor iemand, dan kun je zeggen, ik ben verliefd op je. Mijn, oh mijn, oeh, ik heb pijn. Oh, zo'n pijn tot over mijn oren smoel, verliefd op jou. Dat is in het Engels een beetje I'm falling in love with you. Althans, dat denk ik. In het Nederlands heb je ik hou van je is het meest. En ik vind je leuk is hier. En ik ben verliefd is hier. Dus ik ben verliefd op je of ik hou van je. Ik hou van jou. Alleen van jou. Oh, I love you so much. En hoe noem je dan jouw partner? Je kan zeggen, hey schat, of schatje, of lieverd, of liefje. De volgende stap, die kan zijn dat je verloofd bent. That you're engaged. En daarna dat je getrouwd bent. You're married. En dan ben je man en vrouw, of man en man, of vrouw en vrouw. En de man is de echtgenoot en de vrouw is de echtgenote. Dan nog iets over de Nederlandse mentaliteit. Er zijn mannen en vrouwen van andere culturen die zeggen dat Nederlandse mannen en vrouwen een beetje afstandelijk zijn. En dat betekent dat ze vinden dat wij niet heel veel complimentjes maken of dat wij het moeilijk vinden om complimentjes of veel complimentjes te krijgen. En dat we soms ook lichamelijk iets afstandelijker zijn. Ik hoor soms van mannen van andere culturen dat ze het moeilijk vinden om op een Nederlandse vrouw af te stappen. Of om een Nederlandse vrouw te versieren. En dat ze graag willen leren hoe ze dat moeten doen. Waar ik dus benieuwd naar ben, is jullie ervaring. Heb jij een Nederlandse partner of Nederlandse partner gehad? Of partners gedate? Kun jij iets vertellen over jouw ervaring? En ook of je misschien tips hebt voor anderen die zij kunnen gebruiken om een Nederlandse man of vrouw te versieren. So this last part in English. Do you have advice for people out there that have really difficulty to flirt or to hit on the Dutch? And they really don't know how to approach them? Or can you maybe share your experiences and say like, sorry, I still also don't know it, but these were my experiences and they didn't work. Let's be very stereotypical here. Let's say all the Dutch are the same and give the other students some advice how you can approach a typical Dutchie. Okay, well, een heel fijne Valentijnsdag. A very happy Valentine's Day. En kijk dus in de beschrijving naar de typisch Nederlandse liedjes. En luister ze. En ik zie jullie weer heel snel. Oké? Kus voor jullie allemaal. Doei.